En op dit moment staat hier bij mij aan tafel Kees Moerkerk van KM Reclame. Dag Kees, welkom. Leuk dat je er bent. Kees, even, waar kunnen wij jou vinden? Nou, je kunt mij vinden in Venray. Ik woon in Venray, ik werk in Venray. En ik heb een bescheiden reclamebureau. Een stuk vormgeving op allerlei gebied. En op wat voor gebied? Want allerlei gebied is nogal vaag. Maar het is in feite ook heel breed. Een beetje productontwikkeling. Onlangs nog wel mokken gefabriceerd of laten fabriceren. Maar ook logo's ontwikkelen, nieuwsbrieven, vakbladen, eigenlijk zo van alles. Huisstijlen. Rollen, banners, showwand heb ik ooit gemaakt van Synthese. Dus er zijn eigenlijk al allerlei mogelijkheden. Alles op het gebied van vormgeving. Heel breed. Ben je altijd reclameman geweest, ontwerper geweest? Nou, ik ben wel vroeger begonnen met ontwerpen met een Amerikaanse opleiding, Famous Artist Schools. Dat zal mensen niet zo heel veel zeggen. Maar dat is altijd mijn droom geweest. Maar ik ben daarna in het welzijnswerk verzeild geraakt. Daar heb ik jaren gewerkt. Ja. Onder andere bij Synthese in Venray. En daar heb ik ook een hele hoop creativiteit kwijtgekund. En daarna, nu ik de mogelijkheden heb, ben ik voor mezelf bezig. En dan zit ik helemaal in de ontwerpsfeer. Heb je dus eigenlijk toch je droom op latere leeftijd dan waar kunnen maken? Zeg ik dat goed? Nou, nog niet helemaal. Er zijn nog steeds dromen waar ik mee bezig ben, vooral in deze sfeer. En ik heb er allerlei ideeën in mijn hoofd. Ik denk van dat zou van Venray mooi uitkomen misschien. Kun je daar wat meer over vertellen, over die dromen? Droom is hardop. Nou, bij de vrijwilligerscentrale zijn we bezig met het ontwikkelen van het oliemensje. Dat is het vrijwilligerswerk is de smeerolie van de maatschappij en dat is een druppel. Hebben we uitgebeeld en daar staan hier ook die mokken en productjes voor. Ja. En daarnaast hebben we ook in samenwerking met een broer van mij, een Lantamoer, heeft hij ontwikkeld. En maar is dat een droom of is die al gerealiseerd? Nou, die Lantamoer, dat is in feite al gerealiseerd, maar een droom om dat verder uit te werken en te ontwikkelen. Zodat het echt ook aanslaat, zeg maar. Ja, we hebben het nou al een paar keer genoemd, de naam Lantamoer, maar misschien dat de mensen niet weten waar we het over hebben. Kun je dat eens laten zien? Ik zal het heel even gauw laten zien. Hij staat hierop. En het is een lampenkap die hang je over straatlantaarns. En hier in Venray hangen er 4 in het kader van Venray Bloeit. Moet ik even bij zeggen, dat is in samenwerking gegaan met Studio Spinazie. Ja. En dat is een heel leuk project geweest. En die 4 die hangen er nog steeds, die hangen nu een jaar. En die zijn destijds in het kader van Venray Bloeit inderdaad gemaakt, maar dat zijn er 4. Ze vallen bijna niet op in het straatbeeld. Wat is jouw droom? Nou, de droom is dat Venray eigenlijk Goes gaat navolgen. Goes heeft het idee van Venray opgepikt. Ja. En die hebben nu 4 jaar lang 100 van die Lantamoer hangen aan de hand van een winterthema. En daar heb ik hier ook een voorbeeld van bij. Kan het bedrijfsleven van Venray hier misschien ook iets aan hebben? Kunnen die misschien hier zelfs een rol in spelen? Nou, het Venrays bedrijfsleven die zou, dat overvalt me even, maar die zouden een Lantamoer kunnen sponsoren bij wijze van spreken. Maar ik zit ook te denken, dat is dan wel een droom, dan misschien in de sfeer van kunst iets zou kunnen doen met Lantamoeren, zodat je aan elke lantaarnpaal een kunstwerk van maakt. En ik zit ook te denken aan de kunstencentrum Jeruzalem, die best een zetje kunnen gebruiken, heb ik begrepen uit de krant. Dat daar misschien een leuke idee zo ontwikkeld zou kunnen worden. Want hoeveel lantaarnpalen zijn er in Venray? Nou, ik heb ze niet geteld, maar ik heb wel gezien dat een aantal van dezelfde lantaarnpalen vooral in de wijken staan. En om het centrum heen staan van die lantaarnpalen. In het centrum zelf zijn er onderlangs een aantal vervangen, waardoor die mogelijkheid is weggevallen. Maar er zijn denk ik nog mogelijkheden genoeg om daar eens een leuk project van te maken. Zou het ook mogelijk zijn om Lantamoeren te ontwikkelen voor die enorme masten op het Schouwburgplein? Ja, wellicht, maar dan heb ik een paar mensen nodig die in de techniek zitten, die me daarbij zouden moeten helpen. Even een hele andere vraag. Werk jij met name voor particulieren of werk je ook voor bedrijven? Ik werk in principe voor zowel particulier als bedrijf. Ik zit heel erg bij stichtingen, verenigingen. Mijn netwerk is heel erg voortgekomen uit het welzijnswerk, eigenlijk ook logisch, omdat ik daar natuurlijk mijn brood verdiend heb. Maar er zijn ook bedrijven waar ik contacten mee heb, ook gemeentelijke overheden waar ik in het verleden mee voor gewerkt heb. Waar ben je het meest trots op als het gaat om jouw bedrijf? Dan gaat het vooral over de ontwerpen die je maakt waar je trots op bent. Dat je zegt van dat is een goed geslaagd ontwerp
waar de klant tevreden over is en wat een leuke draagvlak heeft en wat een uitstraling heeft. En dat vind ik altijd mooi om dat terug te zien. We zijn hier op de ondernemersvakdagen, de beurs. Sta jij zelf ook op deze beurs? Ik sta zelf niet op deze beurs. Ik vind het wel een hele interessant evenement. Maar ik heb al gezegd, ik ben een beetje bescheiden bureau. En daar waar mogelijkheden zie je, daar pak ik wel een kans. Zo staan we volgende week met de vrijwilligerscentrale dan wel hier op de Herresfeer. Ook een hele interessante beurs, denk ik. Ja. En daar kunnen we met het oliemensje dan ook iets doen. En ja, dan ook een ander product waar ik mee bezig ben, dat noem ik een eye catcher. Die heb ik laten ontwikkelen, die is nog niet in productie. Maar die wil ik dan daar wel gaan gebruiken om iets te laten zien. Dat is een soort, ja, hoe noem je dat? Net zei ik het nog, een soort doos, een soort kijkdoos. Waar je een laptop in zet en dat geeft een heel leuk effect. Maar daarvoor moeten de mensen volgende week naar de volgende beurs komen. Dus volgende week naar de volgende beurs komen. Mag ik jou heel hartelijk bedanken voor dit gesprek en ik wens jou natuurlijk heel veel succes met jouw bedrijf. Graag gedaan. Dankjewel. Bedankt Oké. voor deze